De landelijke politiek moet meer erg gaan voor vluchtelingen bij aan. Dat is het boodschap van de actievierders in Den Haag. In april van dit jaar zetten zij meer dan 4.000 poppen in een grijde bij Moarm. We hebben een boekje maken over Kamp Morra en dat hebben we oerjoen en we hebben hier een gedicht voordroegen en we hopen gewoon dat we hier krachtvolle impact maken kunnen als dat we in Friesland hadden hier met Kamp Morra. Het regeer hier jeder tas zijn 50 bijen op te vangen. Maar daar hebben we nog maar 2 bijen een plakje kregen in Nederland. Net als Winnie en de oren actievierders, maar het regeer hem ons zijn wut houden. Met 48 bijen zou je hier nog komen kunnen. Daarnaast vinden wij dat dit beleid gewoon in strijd is met het kinderverdrag wat wij tekenen hebben. Dus wij vinden dat bijen rechten hebben. En die rechten die we schoon nou in Griekenland. En wij jaren bij Europa. Dus dan zijn wij in overtreding. Dus wij vinden dat er iets van in worden moet. Friesk PvdA-kamerlid Hapte Moede Hoop wie ook bij de actie in Den Haag. Hij nam een boekje met informatie en een peer zelfs maken poppen in ontvangst. Ik ben zo blij dat ze hier nou binnen. Want nou ziet iedereen van Else partijen, ik ken hem niet net uit Friesland komen, dat het door het hele land speelt. Dat de situatie op Moria onacceptabel is. We hebben in Nederland een beschaving, we hebben een land wat bestaat uit tolerantie. En dat is de orde hier gewoon zo volle minder worden. Want we net eens 50 bijen opvangen kunnen in zo'n situatie, dat is verschrikkelijk. Nevens de hoop gaat het net alleen nog om de 50 bijen niet opvangen worden zoen. Ze maakt ze onderdeel uit van een groter probleem. Het gaat om hoe wij in Nederland met vluchtelingen omgaan in de orde jaren. En het is gewoon er net beter op worden. Het is net humaner worden. Dat met oors en dat moet in een komend kabinet gebeuren. Ja, wat wij aan tafel zitten is dat voor u gewoon een heel wichtig onderwerp. Maar tot die tijd zullen wij in ieder geval blauwe drammen richting het kabinet van die 50 bijen dat je hem beloofd had. Die moet minimaal weer omkomen. Hapte Moede Hoop zijn aandacht hebben ze in elk geval. Winnie hoopt dat het Frieske Kamerlid de kwestie op de agenda zet en dat er actie op ondernaam wordt. Wij hebben ons best zien, we hebben vanuit Friesland Grens en Drenthe zien dat wij dit belangrijk vinden. Nu is het om het Tweede Kamer om iets te doen.